Ja, dat is ook weer zo. Dat is ook weer zo. Zo loop je waterram nou kwaai. Zo loop je waterram nou kwaai. Dat is nou hier tussen Valkenos en Gibeon. Tussen Valkenos en Gibeon. Die waterlijn loopt hier zo. En die loopt zomaar lekker sterk. Tussen Valkenos en Gibeon. Valkenos en Gibeon. Eindelijk uit Mariental uit. Lekker landsrientje wat hier val. Prachtig gezicht. Mensen kan het niet geloven. Niet zoveel water op één slag. Maar dat is prachtig. Dat is mooi. Ik neem nou hier uit die trein uit. Uit die trein. De trein is een beetje laat. Maar ook goed zo. Het is een prachtige gezicht. Baie mooi. Klompies water. En daar staan die ook met die pos. Hele huis onder water. Hele huis onder water. Arme mensen. Dat is dan verschrikkelijk. En die water se loop al twee huise onder water. Mense kan seker maar die diere uit die kraal uit al aan beide kante staan. Dis verskriklik so iets. Wil jy nou glo? Kyk hierdie klomp water, kyk hierdie klomp water. En dit loop sterk, langs hierdie treinspoor. Drade lê plat. Dis 'n mooi gesig. Klomp water. En hy reën nog steeds.